Geachte luisteraars, binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. Goeien en welkom bij aflevering 26 van Net vergeten. Joen, in dag na 4 mei praten we oorlogen lang over de bevrijding en het fascisme joertedij. We doen dat in een rechtstreeks uitsturing vanuit het Tjenestencentrum in Benaam. In de zeel zitten zo'n 90 mensen en de meesten daarvan hebben in het oude jaar hier haar een verhaal die voor Net vergeten. Maar we praten hier net alleen over de bevrijding. Net vergeten hoe ik de lijnenskets die te lezen tussen de doe en no. En daarom hebben wij in deze uitsturing ook het over het fascisme van no, 1993. En het is duidelijk dat ik op dit stuit het fascisme, de rassenhaat, de vrouw nog net uit is. Sjoch naar Joegoslavië, sjoch naar het opkomend fascisme in Duitsland en België, maar sjoch ook naar ons eigen land. Nevens de opiniepeilingen zit de Centrum Democratische Partij van Jan Maat behoorlijk in de lift in dat jou te denken. Nevens de Chinese filosoof Confucius kent de mens in zijn leven 3 wegen bewandelen. De edelste is nadenken, de makkelijkste is navolgen en de bitterste is ondervinden. De troch Confucius ons de wegen steen ik anno 1993 voor u ziepen. Een protte generaties voor u binnen de bittere wij al gaan. Zij ha ondervonden dat oorlog in hok vervormd thuisjet in een museum. De generatie voor u ha in de Tweede Wereldoorlog ondervonden dat nationaal socialisme een oorwut is van terreur en verdrukking. Dochs, anno 1993 volg je nog altijd te volle mensen de wij van de navolging. Liek als in het verliezen wiezen ze minderheidsgroep moon als oorzaak van misstanden, ellende en economische crisis. Ze zieken zondebokken en heffen beschuldigend de veroordelende vinger. En ze onderkennen en onderschatten de gevaren van de troch haarkeersen wij van onverdraagzames en zelfsoorschatting. Laten we nou net dadelijk in eerstelijke richting zien. In die, het gebrouw Auslande Raus, Duitsland voor de Duitsen, liet hem nog altijd jaren. En Molotov-cocktails zetten thuis van asielziekers in vuur en vlam. Maar ook in Den Haag winnen kwad bij Turkse horeca-instellings het doel van racisten. In Utrecht rek een moskee op nette verklaringen wijze in de brand. Zo neemt de voetbalsupporters schreeuwen dat ze op jodenjacht gaan zullen. Het al zitten van de Centrum Democraten in parlement en gemeente wordt grutter. Een weekelien moest de ME het handig van wegen komen tegen een groep sympathisanten van een neonazist die het voor de Louter jochtbank komen moest. Benamen in uitsturing van dit programma waarin sprutsen waard over het opofferen van een leven, wat vaak de vraag stelt, is het alle jij de moeite wurg west? Een vraag om hoe na te denken. De edelste wij van Confucius bewandel je dus. Lokkig is die wij er voor de grootste groep meesken. Maar het is net de wij van passief en verduldig tasjen. Wanneer wij deze wij van nadenken gaan, moeten wij op ons iepenst wijzen van de loerende gevaren. Dan moeten wij wacht reageren op alle vormen van onrecht, geweld, discriminatie en racisme. En dan net alleen nog op 4 en 5 mei, maar elke dag die wij in vrijheid belibben. Bij mij aan tafel zitten 4 gasten. Mevrouw Anna van der Heijden uit Bitgem, de heer Dirk Bil uit Sint-Anne, de heer Is Andringa uit Sint-Anne, mevrouw Aiske de Vries uit Menaam, mevrouw Joke Glastra-Vallon uit Haas. En maar deze 4 gasten praten we over de bevrijding. Mevrouw Glastra-Vallon, ik wil met jou beginnen. In de 14e aflevering van Net vergeten hebben wij praten over de verzetsman Lalle Rondaan. Rondaan wie lid van de verzetsgroep werd je hem huid de leider van wie. Na het verrieën van Frans Michon, Frans Mulder, is hem gezin onderdoek. Je ouders kwamen in Breukelen terecht, Jos hier het in Frenscher. Op het moment dat de bevrijding daar is, weet je net hoe het met je ouders is. Dan ontstaat er een tweeslachtige situatie, lijkt het mij. Klopt dat?
Nou, dat wie ik zag. We zijn natuurlijk blij dat de bevrijding er wie. En we zeggen het ik aankom. Ik bedoel maar op laatst in Frans zelf. Daar gaan de soldaten die, ja, dat wie een haast oude man en jonge jongens die dan weer omroen, die vluchten, die ja, het wie waarom, het wie haast voorbij. En toen de snijne moos, toen vinden wij op tijd, want ik weer onderdoekt bij Mathies Westra. En het wie een gezin met 12 bijen. Daar weer natuurlijk altijd werk te doen. En daar verveelden we ons net, want er moest aangepakt worden. Maar toen, die maas, toen waren de bregen de bezaakste opblazen. En toen weer een hele kanaal. En toen voelden de ruten die spatten in hoor. Dat er bijen goelen en wij oprommen. En ja, dat wie het begin van de bevrijding. En toen wordt het nou een heel schof vanzelf. En we wisten alle net precies wat er gebeurde. Maar dit wie het begin. En ja, daar vinden we ook zo blij om. Want ja, we wonen graag bevrijd. Maar in mijzelf, innerlijk dacht ik steeds. Ja, als ik nou bevrijd ben. Wat gebeurt er dan? U zei tegen mij, ik weet niet dat ze nog leven. En hoe maakt het dan? En wat zul ik dan? En ja, dat wie een bevrijding. We waren blij. En het moest gebeuren, want dat wie het punt voordat we weer naar huis konden. Nou, zit Bierm, ik dan weer op de plaats. Maar we waren mijn hart en mem. Ik wist het net. Ik hier het laatste jaar nooit wat van hen heert. Alleen er wie me nou eens verteld dat ze in de provincie Utrecht onderdoekt zitten. En daar is die bevrijding volle letter komen. En ja, we wisten niet net hoe het te verrennen. Zo mij shitten en mij. Neem maar op. Ja. Wanneer kreeg je bericht van je ouders? Dat ze thuis waren? Ja. Nou, dat ging zo. Mijn broer die na een paar dagen bevrijding en na een paar dagen feestvieren in Frans zit. En je werd natuurlijk verrukt dat je weer op je eigen namen kon. En dat je de meesten weer boeten rennen kon zonder dat het gevaar leverde. En toen helde mijn broer mij op. Die zei, je moet eens thuiskomen. En er stond dan wat eten en spul voor u verzwargers. Dan zwaar wij dat de boel in ziet komen. Want ja, heid niet, dat weten we net. Dus dat maar aanwacht. En weer maait iets. En dan wil de boer ik wel graag die spul. Mijn broer weer 2 jaar ouders mij. Dus die voer dan ik wel graag beginnen weer op een boerderij. En dat heb ik dien. Hij hier een onderdoeker mij die het hem hielp. En ik hier een nichtje bij me. Die het mij ging. En zo hebben we daar de boel maken en we het wat gezellig maken, want de Duitsers zien alles meegenomen. Dus we hier ik niks, geen kop, geen poontje en geen stwal en niks. Alles moest eerst wat bijna zacht worden en de boel hebben we daar wat gezellig maken dingen. En zo hebben wij daar eerst een 14 jaar leefd. En toen op een gegeven ogenblik zei mijn nichtje, nou is er nog geen ballen, nou maar we naar ballen verjoen. Nou, ik zei dan hel ik dat even uit het dorp op een fiets. En toen ben ik in het dorp en toen zei er een vrouw, Jim Heid en Mem ben hier in het dorp, die ben bij Paken. Mijn Paken wie toen in die 86 hier. En die hier heel wat mooi maken, want al zijn zwagen, al zijn zwan en ja, zwan en ik, die weer alle hier oppakt en alle hier voort. En toen nog wat man van 86, dus Heid en Mem die weer in derde stond te groeten. Dat toen ben ik mijn neef, die zei, kom op, we gaan direct zien dat het weer is. En inderdaad, het weer. Daar zie ik eens Heid en Mem weer naar oorlog, hier, ja. En ze leefden dus nog. En toen kwam van mij het gevoel, ja, nou ben we bevrijd. Nou ben we weer mijn natuur gelukkig. Ondanks het feit dat een zwerver van jou huid, de heer Westra, verstoorn is in de oorlog. Dat wisten wij toen nog net. Dus dan gingen we dan een stille hoop op. Het die nou waarom komen zo. En is hij zijn broer, Jelle, die jongste broer, wisten wij ik nog niks. Dat is weer een paar weken later dat die berichten kwamen dat ze net, Omke Jelle is weer omkomen. Ziek en zwak, maar die is weer omkomen. Maar Omke Riens Wester is inderdaad in Kambleun. Ja, dat moest letterlijk nog weer verwerkt worden. Ja. Je zoon kreeg al, je kwam op de borkerij waarom? Ljaukema Staten. Een nest van het verzet, hè, maar de geheime kelders enzovoort, dat hebben we wie het waardig bepraten. Daar wie je helemaal niet meer? Nee, de Duitsers hebben alles meegenomen. Alles wat er om meubels en wat er om spul weer, dat is alle je voortrekken. Dus daar weer weinig meer. En die mensen die er toen in wennen, later, die namen hun spul weer mee.
Maar ja, die moesten weer naar huis. En die hebben het ook weer maar weer omgenomen. Ja. Goed, één puntje wil ik er nog jullie ook zien. Je hebt weer dus leider van een verzetgroep. Die verzetgroep is verred door Frans Mission, Frans Mulder. Je had een brief gekregen uit de Veensenis en hij had om verjouwing vregen. Dat is toch een opmerkelijk feit, toch? Ja, dat vonden wij ook. En dat vonden wij zei het dan in ieder geval, maar toch wel dat weer wel apart. Maar ik denk dat hij had hem toen meegenomen naar de stichting, werd hij toen ik in het bestuur zit. De stichting 4045. Stichting 4045. En daar hebben ze met mij nog bepraat wat ze me zoen. Maar toen zijn ze zijn net dwan, net op reageren, want dan krijgt hij misschien vrijheid. En hij had zijn straf of het zien, want hier is ik al eerder zijn, hij ja deermaten, want nu heeft het 8 jaar een levenskasse. Ja. Dat hij beter was om kan. Ja, en dat we in de woorden van Sjaak Kooistra, de man die het nou nog hield dit achter de mensen aan zit, die het iets misdienen hebben in de oorlog. Tieke dank ik even naar mevrouw Van der Heijden. Hoe jij jou dat bevrijding wie? Hoe merk je dat? Ja, hoe merk je dat? Het zegt het voort. Je heet het toch. En jongens, dat stel weer, dan heet je dat bolder wel op afstand. Maar ik kreeg de laatste dagen van de bevrijding naar werk. Mijn zuster kreeg de tweede en die ging geen kraamhulp. Dat vond ik net zo leuk. Maar ze moest toch helpen. Dus toen ben ik hem daar eens 4 jaar west. Maar ik zei, de kerk wel al in huis, want ik wil je net opsluiten worden. En dat is ik kleer kom weer. Ik ben op het tijd weer tussenkomen. Ja. Kun je nog iets waarom Helly van het gevoel wat je door hier zei van ja, 4 wier hij onder het juk zitten, zei, maar hij net dwang kan wat je zelfs wil in elk geval. Ja, en dan ben je vrij. We waren heel opgelucht, want we kregen 3 broers die dan onderdoek zitten. Dus doorheen die de vrijheid ik weer. We zouden met hem een nacht voor het west. Nou, ik kom die jongens, want er weer een lijst die men al me deel en dus die nou mijn broers ik al hierop. Dus hij zouden met hem een nacht voor het west. Of een paar nachten. Het weer een heel opgelucht gevoel. Ja, opluchting dat er dus. eigenlijk toch eens een keer vrijheid weer. Ja. Je bent naar de Rietstreet weer gegaan om te zien hoe de Canadezen... Door ergens de bevrijding er weer, toen ben wij al een keer naar de stad geweest, mijn zusters en ik. En dat weer een hartstikke mooi juichen. Dat weer een heel mooi gezicht, al die Canadezen en de tanks en de gevechtswijn en alles en alles. Pro de mensen op het dik? En pro de mensen op het dik, want het weer mooi waar. Ja. Je had bevrijdingsfeest viert in Bitgemolen, Engeland. Nou, nog een soort trijenhoek. Ja, dat is een skoftje letter, nou. Maar dan moet je mij even vertellen wat roza bloemen op je hoed budget. Nou, dat weer een krenkspel. En dat, daar hingen wij nooit net zoveel nog dan. Waarom net? Nou, het weer meer van de gereformeerde kant al. En die vonden het prachtig. Ja. Maar wij vonden het net mooi. Wel opvallend trouwens dat je dat nog zei. Zo'n 7 keer uitschelen waar die mensen binnen we zijn bevrijd. Maar dan komt de scheiding der geesten al weer. Ja, dat weer dat dan wel zo. Ja. Goed, maar je had wel mooi dingen begrepen. We hadden toen al geen mooi dingen. Ja. Je hebt nog een evacuee in huis. Wij hadden een evacuatie uit Rotterdam en die had ik een heel kort west. Maar die kon net weer in huis voorlopig. Die had nog in Bedgemol op Squallenwest. Ja. En die bleur dus na de bevrijding nog bij hem? Ja, dacht dat wel haast augustus weer jetzt weer voortgang. Ja. Had je nou waarom op zo'n bevrijding? Wat is dan voor jou, de WC is het meest belangrijke west van het bezetwezen en het meest belangrijke van vrijwezen? Het is misschien niet even door, maar... Ja, dat je alles weer dwang kon wat je eigenlijk net op het tijd binnenwezen. Wat dwang we mochten wat je zelf won. Nou, we moesten 8 uur binnenwezen. Je mochten dit net en je mochten... Nou, het moest eigenlijk even tjuster worden. Nou, er mocht net een kindje naar boetentag. En al die jongens die het opburgen winnen. Ik heb een zwager die het opburgen weer. Die is met pleuritis weer omgekomen. Die had een heel skoft ziek geweest. Dus dat weer er ik al bij, die angsten. Dat hoe ze weer omkwamen en als ze weer omkwamen. Ja. Is dit iets wat je leven lang bijhoort trouwens, aan oorlog? Nou, een hele hoop dingen, dat denk je vaak om. Dat je weer omsjaat. En nou zit ik altijd, ik hoop net dat er een werenoorlog komt, maar nou, dat denk ik toch wel. Iedere generatie die had eigenlijk wel een oorlog meemaken. Ja, dat is bijna een statistische benadering. Je verwacht je dat Nederland nou of in de naaste toekomst nog
gewikkeld raken zal in een oorlog? Nou, ja. Het vond me net aan dat het doorgaat. Dat is een angstige gedachte. Ja, dat is een nare gedachte, maar ik wil niet sinds ik dat bleef. Maar dat verwacht ik wel. Ja. De wereld zit er al helemaal op een kap. Ja, maar ze En de oorlog is dichtbij. Zie je dat in Joegoslavië wel? Nou, de Ierland. En die geloven die haar oorlog eigenlijk. Ja. Ja. Ja, de gereformeerden in de hervormers, zeg maar zeggen. Ja, de geloven haar oorlog. Ja. Je hebben in de afleveringen van Net Vergeten altijd jaren kennen aan het slot van uitsturing een gedicht. We werden altijd declameerd door Lokke Boomsma. En dat doet ze nou ook, jong, zelfs 3 keer. En aan het eind van de uitsturing krijg je nog een heel bijzonder gedicht. Daar vertel ik hem straks meer over. Nou eerst het eerste gedicht van Lokke Boomsma. Sjoch, Ben, hoe het vlaggen viewen. Het wordt alle jaren nee. Hark, Ben, hoe het zangen kluwen. Heerlijk, uw land is vrij. Vreed had geweldje woorden. Vreed als een bange dream. Maar het wordt uw riensk vergoeden. Of ik de dierdes neem? Ja, het wiene ek maar meesken. Krek liekers met mijn huid. Of die zo kweer dan weesken. Klo dat het zo wel uit. Ha strabbel kriegen? Wis, en het is net slim. En dan haar been. Ja, tiegen. Krekt zulke been als jem. Wat die dan wel misdienen? Die ouden hien ja. Dat ja nog wies mij wienen. En het dochter ik net daar. Kom, doensje, sjong nou fleurig. Dat is dit dus jong. Want vregen maakt het treurig. En we hebben om eens wong. Parting is a sweet sorrow. Why should it have to be? But if it comes tomorrow, will you remember me? From the time you say goodbye. Andries Bosma, hij werd begeleid op de piano door mevrouw Tilma van Dijk en het wie zelfs een nummer van Vera Lynn. From the time you say goodbye. Ik krijg straks nog 2 nummers van dit duo van Vera Lynn. En ik praat verder met de heer Dirk Bil, die wat dichter bij de microfoon komt mij. Ja, praten over 2 slachtige gevoelens bij het beëindigen van de oorlog. Dat geldt zeker voor jou. Je had het in een uitzending bij ons alles eerder verteld. Joost kwam uit, wie NSB'er. En hij werd oppakt. En dan denk ik, hoe is dan jouw bevrijding? Nou, kijk, het is zo. Dat is natuurlijk met zeer gemengde gevoelens. Wij kunnen het naar herinneren. Het doet dan de laatste avond aanbroken was van de bezetting. Dat hij bij ons door de deur kwam. En dat hij zei, nou joh, nou is er weer om, hè. En toen zei mevrouw, gelukkig altijd. Maar je moet niet vergeten, die verhoudingheid, kind is altijd moeilijk, hè. Ik bedoel, maar het is, wij waren daar op teugen, maar, en mijn vrouw was op teugen, maar het blijft ook aan de andere kant weer je huid, hè. Die bloedband, die kun je direct niet aan de kant praten. Nee. Maar wij wisten dat en wij hadden dat, wij hadden ook het ergste, vreesden wij, hij was landwachter. En op dat begin van de bevrijding, toen was de algemene verwachting. Dat ze zeiden, nou, die krijgt de doodstraf. Dat is één. Daarbij kwam dan ook naar dat hij was voor de 2e keer trouwd. En tante die zat ook in de moeilijkheden, die zat ook altijd tussen vuur en water. Ik bedoel, maar dat gaf ook ongenoegen en hij wel in het huis, want dat is, het was een heel verwikkelde geschiedenis. Maar ja, het is gelukkig dat hij zei, nou ja, het is aan de kant. Maar ja, wij wisten ook niet, vertrouwden het niet meer, hè. Het is zo dan, wij hadden het idee wel, nadat het naar het liep, dat ze ook
scherper opstellen. Dat ze minder tolerant worden, naarmate het naar de heen liep. Dan praat je over Omdat de ze- Duitsers. Ja, omdat ze ook wat voelden, net als de schoonheid, dat zij het verloren had. Ja, precies. Toch is dat natuurlijk een hele rare situatie. Je wist het wel van ander. Ja. Hè? Jou liep met illegale bladjes. Ja. Hij was bij de NSB. Jou Ja. moesten de illegale bladjes bij wijze van spreken verstoppen, opdat hij ze bij thuis Ja. maar niet zien zou. Ja. Toch komt dat moment dan en dan zei je inderdaad van nou, die bloedband die is er. Even, wat voor straf had hij uiteindelijk gekregen? Hij had 3,5 jaar had hij naar zitten Ja, in het kamp. goed. En dan komt hij waarom? Ja. Hoe is dan de verhouding? Hij is veromkomen, maar niet veranderd. Hij is gewoon dat, hij zei we hebben verloren, maar hij was niet van zijn standpunt afgebracht. Want het was steeds, het grondidee was, dat hij dacht, nou, door als de Duitsers hier blijven en als we deze nieuwe maatschappij opbouwen zullen, dan krijgen we het financieel beter. En wanneer dat het op een gegeven moment om harde gulden gaat, dan wordt er wel eens bocht gemaakt. Ja. Maar hoe kon je hem dan met u de voeten? Nee, konden wij niet met de voeten. Totaal niet. En er kwam ook naar bij dat, nou, het is, we hadden het nog correct over hervormd en gereformeerd, maar het komt, dat waar ook zo. Hij was niet kerks, maar in ieder geval de gereformeerden die kregen de schuld. Dat waren de grootste boosdoeners. Want die hadden ervoor gezorgd dat hij dus een zware straf kreeg. Ja. Maar ja, het waren in het begin alle jaar onzekerheid, nee. Het komt, wie staan er nou achter en dan weet je het, maar dat is ook, met de bevrijding hebben we het nog recht over gehad, maar dat was ook precies, we dachten nou, dat kan niet lang meer duren. Maar we wisten het niet. Want komt het, is eigenlijk, het is 5 jaar oorlog. Maar van het begin wordt al gezegd, nou, dat zal niet zo lang duren. Geen één had erop rekenen dat het 5 jaar. Voor eerst al niet dat het oorlog worden zou. Voor de oorlog neutraal bleven, Nederland bleef neutraal. Toen kwam het wel aan, nou, dat zal niet zo lang duren. Maar het is lang hoor. Hij heeft 5 keer 365 dagen, dat is lang. En daar vaak de nacht maar ook naar bij, Ja. van onrust. Ja, die moet je mettellen. Ja, Dat is duidelijk. ja. Dat liep het mij ook. Ik ga even naar een ander punt. Je had 2 jaar evacuees. Ja. Een jongen, Jaapje, en hier hadden een journalist uit Nijmegen. Ja, we hadden 3. 3 zelfs. Ja. Het Maar- is, de Jaapie, die kwam uit de Vrolijkstraat 3 hoog uit Amsterdam. Dat was een hongerevacuee. Nou, daar hebben we heel wat mee beleefd, want komt die jongen die was niet in het bestel te krijgen. Want hij vraagt alles op wat los en vast was, hè. Ja. Dan hadden we weer een beetje en dan stonden de wortels in het hok en dan vraagt hij op zaal naar wortels, hè. Nou, je weet het wel, dan was het bij fluiten. Nou, dus dan hadden we dat zo, dan moest hij offers en dan op bed en dan sliep hij bij een onderduiker. En daar moest hij bij slapen. En dan over, dan was het zo, hij zei, wel, hij dat kring me weer nat mee. Nou, ja, ze sliep maar op een goedkoop bed, maar dat liep gaar in de kelder. Betien. Nou, maar dat waren de feiten. En dan moest hij naar dokter Elgersma toe. En dan, want als hij niet droog was, maar dan met een brief, ja, die droog wees hadden. Nou, fijn, we het klaar kregen, maar het gaat wel moeite. Ja, ik kan me voorstellen. Dan stap ik even met jou wel een af van Jaapje, want ik wou even naar die journalist uit Nijmegen toe. Ja? Ik weet niet wat de humor hiervan is, maar... Nou, dat was goed droog. Ja, nee, klaar. De journalist uit Nijmegen, die houdt een toespraak voor de Canadezen. Bedankt ze daarbij, denk ik, voor hun fantastische werk. Ja. En even later wordt hij oppakt verdacht van NSB-praktijken. Ja, ja. Dat is een tweede skok, denk ik dan. Hij had in Italië waar hij wel wat fascistische ideeën. En dat was een zaak, hoe erg had dat wezen is, dat weet ik niet. Dat komt uit deze, ik had niet het idee, maar ja, het was wat een idealist. Komt het begin wat uit. Hij was uit de Roomse kerk, hij was katholiek van oorsprong. En dan was hij uit de katholieke kerk waar hij gaan. En hij was modernist geworden, dat was door een nijgroep in de Roomse kerk. En komt ik dus, dat was ook al zo dat hij daarin in zijn geloofsverandering, of van kerkverandering, ook al begon aan te zetten tegen bepaalde dingen. En dat is daarin doorgegroeid, maar wij hebben daar nooit wat van merken dat hij die ideeën had. Maar ja, komt het liep vreemd, want komt de Engelsen die kwamen en die zaten in de openbare school. En
Ja, daar was hij, want het was een verstokte roker dus. En hij kon Engels en dan kreeg hij ook sigaretten. Het is ook wel eens geweest, wij hebben het ook nou wel eens goed in het huis had. Dat is nou zo'n Engelsman geweest, een van die jongens die zei nou, die struipelen wel veel te weten. Toen heeft mijn vrouw daarna een stukje tussenuit genomen, dat wat pas te maken. Maar toen kwam het feest en hij spreken. En toen zei ze, ja maar dat is die en die. Want dat was zo gaan, hij woonde in Malden bij Nijmegen. En hij was geweest voor studie, een studieboek lezen in Amsterdam in de bibliotheek van niet-uitlingen boeken. En toen is die op Mars komen hinder bij Arnhem, dat hangbleven is en toen kon hij weer niet weer thuiskomen. Maar ja, toen zei ze, nou ja, maar die en die. En toen is hij oppakt, de politie kwam, mijn vrouw had hem nog al een paar stukjes bal metgegeven. En hij verdween. We hebben hem ook niet weer zien. En, maar toen was het een hutje later. En toen schreef zijn vrouw, die kregen wij een brief van, dat hun man zou wel gauw weer thuiskomen. Want hij was ook tot de school der moederkerk teruggekeerd. Hij was weer katholiek geworden en dat zij de katholieken wel op de hand hadden om hem weer vrij te krijgen. Ja, ja. in de school der moederkerk. Maar daarna hadden wij nog een zwager, broer van mijn vrouw, die zat in Duitsland vast. En toen had die had tekend. En toen is hij vlucht, maar hij tekende om te vluchten. Maar ja, die kwam met 30 grote gaten in de benen kwam hij bij ons. En nou, die hebben we toen ook afgepakt. Maar ja, dat we zaten met 3. Ja. Maar ja, komt het wel zo dan, aangevaar begon hij ook te wennen doen. Mag ik jou nog één vraag stellen, en dat is deze. Heb je al wat geleerd van de oorlog? Ja, dit is, dan ken ik wel mijn buurvrouw de haan geven. Zien wij dachten, de oorlog is over, dan krijgen we een nieuwe maatschappij. Wij krijgen een maatschappij, daar we meer met anderen zullen. Maar het is zodra is niet, het is vrede en alles is een beetje gesaxeerd. En het valt allemaal weer in dezelfde patjes uiteen. Ja. En we zijn weer gelijke verder dan we ooit waren. Als we nou ook rekenen, ik meen dat we nou na 1945, dat er alweer een 150 oorlogen op de wereld geweest zijn, dan zeg ik nou, ja, we leren het nooit. Nee. Dat heeft er van leerd. Dat heeft nooit het van leren. leerd, ja. Dank u wel. Is Andringa. Je kunt trouwens iets hebben van, hey, deze stem heb ik altijd gehoord. Dat klopt, want de mensen waar wij over hebben, de heer Bill, mevrouw van der Heijden, Is Andringa, straks nog maar ook mevrouw de Vries. Die zaten in wat wij intern noemen het panel, het forum. De groep mensen die zeg maar, als gewone burgers steeds hun lichtskien leren op waar wij het over hadden. Nou, vandaar hebben ze ook uitgenodigd. Is Andringa, onder andere die zei van ja, maar ik was helemaal niet een held. Wat zou jou daar vreselijk blij geweest hebben dat die oorlog over is. We hebben de heer Andringa overigens op het draadloze microfoon. Wat zou jou blij geweest hebben dat de oorlog over was? Dat idee en dat gevoel dat kan je niet beschrijven, nee. Want dat zei ik, dat heb ik ook al zei, het een held, ik was eerder een bangerschieter. En wat ze me dan vroeger ook vaak vooruit maakten, dat heb ik ook vaak verwerken moeten. En ik kon heel wat verwerken, want ik wipte er heel wat uit, maar ik kon ook incasseren. Er zijn ook een hoop mensen die wippen er van alles uit, maar die kunnen niks incasseren. Maar wat dat aangaat, ken ik dat ik ergens bang was. Ja. En dat ik dan altijd de eerste dagen ook nog met angst de dik doe. Want ik ook al na de bevrijding? Of tenminste tijdens die dagen na de bevrijding. Ja. Dan dus ik zuiver het oorsteen niet uit. En dat was nu juist niet zo heel heldhaftig. En dat zei ik misschien krijg ik ook wel eens een keer, maar dat praat van mij 4,5 cent en dat praat van mij, dan ga je nou nooit versturen. Nou, dat had je me vaak eens verweten, maar er zit een kern van waarheid in. Ja, maar één moment, ja, maar bij mij ontaarde dat gewoon en het mooie woord heb ik zelf bedacht in alhoerisme. En dat het toevlucht maakt, ja. Ja, nee, dat van die stuwers zou ik zeggen, dan moeten mensen hier ook nee weten dat je jarenlang kruidenier geweest bent, dan is dat ook te plaatsen. Hè? Ja, maar dat hebben ze zelf betalen moeten, die stuwers. Kun je je nog herinneren, zeg maar, de eerste kennismaking met de bevrijding? Weet je dat nog? Ja, dat waar in die tijd, dat het Kattenburg, dat zei je niks in Santana, denk ik. Daar ben ik geboren en getogen. En die bevrijding, dat klonk je dat zeggen weer als muziek in de oren, maar je geloofde er niet in. En
Toen zaten er nog een hoop Duitse militairen op een eiland, waaronder ook Ameland. En toen bestond die veerdienst nog van Ameland naar Zwarte Haan. En toen, toen was het gewoon vooral als een lopend vuurtje. Nou, de Duitsers die komen eraan van Ameland over Zwarte Haan en ze komen hier straks door het dorp. En wat doe je dan ook naar je onwetend? Hier gaan mooi staan te kijken. Ik bedoel, er had van alles naar gebeuren kennen, want ze waren na nooit te vertrouwen. Maar het is allemaal goed aflopen. Maar ik bedoel, zo'n klein beetje ben je er dan op uit om een klein beetje noord van jezelf te staan. Dat hoeft ook niet altijd. Eerst, want het is meestal zo eerst ik en dan ik nergens en dan een ander. Maar zo ben ik niet, zeg maar zeggen. Nee, daar hadden we ook niet voor verleden, dat weet je wel, hè? Ja. Ja. Ik bespeur dus bij jou wat verwarring in die eerste dagen na de oorlog. Van wennen aan het idee om vrij te wezen. Mag ik dat zo zeggen? Ja? Nou, dat klopt precies. Je wist vast niet hoe je houden moest. Je probeerde het wel om het te verwerken, maar het lukte direct niet. Nee. En zo zal er ook heel veel meer geweest hebben. Nou, er wordt hier driftig geknikt achter de tafel in elk geval. Dus dat is heel herkenbaar wat je zei. Goed, ik ga even naar mevrouw Eiske de Vries. Als je haar stem hoorde, zei hem, oh ja. Want ze waren altijd prominent aanwezig in ons... jouw stem verriert jou. Mevrouw de Vries, hoe jij jou dat de oorlog dienen weer? Nou, dat hier was zo lang gehad als doet bij Arnhem is leren. Hè? Toen wien was ze blij dat ze hier komen zo'n. Maar ja, dat gewoon hè. Ze kunnen daar verslaan, dus voort. Maar wij konden dat vernemen onder bombardementen en de vliegtuigen. Want wij waren in het vliegveld aan. Je bent in Engeland, hè? Wij waren in Engeland. En nou, dat weer alle gedurende weer de luchtalarm, nachts en daar terug. Dus dan weer wij van bij het, hoe er is luchtalarm. Dan weer plat op de grond, op het huis, want ze hebben mij mogelijk zo. En toen is de plaats die, dat bombardement kwam van, ja, toen had dat bombardement dat geweest, hè? Doet het daar in Arnhems leren, dan ging het maar. Ja. Toen kwam op een nacht waar ik wekker. Ik zou het zien, maar de mastwerker ze zien, was zo'n grote vuurbal hing het je boven Engeland. Wij waren daar benauwd vanzelf en dat is bombardeerd van je huizen en we gingen in je famke. Er was eigenlijk net van bij het auto, zo bang waren we. Maar we hadden het al in de aanred en toen doen ze maar eens draaien in de huis om dat we er goed voorbij konden zijn. Maar de grauwe steken direct als een hamerlaan buis op een stoep. En er is door een bom vallen in de squallen van dat van Engeland, maar die is net ontploft. Die heeft er na de oorlog nog weer uitgehaald door de opruimingsdienst. En toen ben ik die hier in bed gemolen ek alle keer omkomen. Ja, nou zit ik me even naar te vragen als je wel antwoord Jan op mijn vraag trouwens. Oh, ja, ik ben al, dat werd lokken worden. Ja, nee, en daarom onderbrek ik je nou ook even, want ik vraag jou hoe jou ja, nou, en ontdutsen dat het vrij is. Staren jongens, ik nog maar zeggen, na de bevrijding, wij gingen iedere keer weer hoop, ze zeiden hier aan ik wil eens komen. Maar dat had die hele hongerwinter naar door. Hadden wij echt nou een keertje uit aan. Nee, maar nog geen weer over de hongerwinter. Ik wil nou even van jou weten. Nee, net verder. Nou, wanneer het jou bevrijd binnen en wat er toen gebeurde. Wie er net iets met een luxe auto? Ja, stel, ja. Ik moet me even realiseren. Zeg jong, de snijde maas werden wij bevrijd, zei man. Dat was 15 april. De vreed en de toontjes en die vreed, toen gingen de Duitsers het vliegveld al loft in Vleerland. De braken en de hangars en alles en de startbaan. En dat konden wij zien buis. Dan staan we op het Heegoud in Engeland en dan vliegen die boten. Door mijn man en uw boerman, die zei, wij moeten zien op het vliegveld komen. Dan kunnen wij hout halen, want we gaan niks te stoken. De video van de heerlijke fase, dat is heel herkenbaar, hè? Doe maar. En dus die man grote schoolkaarten te gaan in het vliegveld. Betieten maar betieten, zij waren er enigszins net vanzelf. Dus voort, en ik bleef nog even op bed, weer een uur of 4, en we sliepen al in bed, steek onder. En het ging misschien een uur door, en nee, had ik te door, maar door hoorden wij vroeger net op het slot, ja, dat we eruit gingen. En ik denk, nou, dan ben die man al weg, gelukkig. En wie bots. Oh man, er kwamen 2 Duitsers bij mij in huis. En die ronden bij mij voorbij, nou, en ja man, ik wil
Al heeft van elkaar vanzelf. Maar ze dingen nooit met de haan ontvangen, want ze wonen sliepen. Nou, ik mijn schoot had dat gewoon net. Wie we al op een bevrijding trouwens of nog net? Nee. Nog meer dan nog steeds. Doet ze bij jou in Ja, nou ben ik er nog. Nee, nou, dat wie dat. Nou, even naar de bevrijding. En Het doe is 15 april 1944. We zijn in Engeland. En wat gebeurt er? Nou ja, er hier een protestantien in Engeland West en die ben toen weer voortgetrokken. En toen de snijde maas, zo'n we eten. En ik hier die appels en alles al op de tafel. En ik zeg de truut uit, ik zeg tegen mijn man, nou maar te zien. Dat kan een luxe wijn om, maar de Nederlandse vlaggen erop. Nou ben je vrij. Nou, eruit vanzelf. En ja, heel Engeland weer eruit, want Engeland weer net zo groot. En dat gewoon een paar huizen verder bij ons naar Jan Jousma wenden. En dat weer hier een winkeltje en er weer een skork achterhuis. En nou, wat had zo'n ze daar maar, zo die het verkeerd verstaan, we net in je weet vertellen, nou nee, die oude meisjes. Maar daar kwam een auto onder het bij. En die moesten ze gaan. Dus die auto, die hadden ze meegenomen. En ze gaan dat verder terug. Door die hele snijn, we hadden ook net vol eten, want de meesten koud vanzelf, en die appels en alles die op de tafel. Dan gaan ze de hele snijn terug en wie prachtig mooi waar. Maar de man is wie het echt weer mooi waar. En toen hadden we, nou ben ik Canadezen en de Engelsen, wat het maar weer, alle die massen. Maar de tanks en hele mistien, de hele dikke langs voor het slot, nou, heen vanzelf nou. Dus mijn huid, die waren in bed gemolen. Die kwam bij u en die vreemd in mijn man. Hij zei, eerst maar een layout, jong. Want hij zei, dat gebeurt wat ze hele alle die verhalen op zaten. Maar de Duitsers, ze groeien het bijna nou. En ze knip had hier van holen dat we ook wel eens in. Ja, nou zeiden wij misschien, nou moesten we nou samen. Maar dat weet je zo. Ja. Je vermaakt, want je bent zo hatelijk zijn die meesten, hè. En wij is vooral met de bijna massen. Nou, die soldaten daar. Nou, de keuken was die op de dak erop heen. Die band waar we het uitdeeld kregen een stukje chocolade heen. Die lieten bijna heen nooit chocolade zien, maar dat weet er net in de oorlog vanzelf. En die soldaten die daar op die tanks en zo, die wakker jongen. Nou, dat vonden wij prachtig. Ja. Want ja, zo'n Engels, nou. En dat investeerde dat vanzelf. Maar toen zijn ze plaats, nou met je maken ze vestjes, jongen. Nou, dat ging dan om, dan die band en dan die soldaten. En toen kwam er op plaats bericht, de vlagen weer in de rek alle jaren uit vanzelf. Oh, heet nou iets gebeurd. Nou moesten ze naar de doden weg, zeiden ze. En dat weer de aansluiting. Kregen ze wel een oprop en het te 14, no? Ja. Toen zeiden ze, nou kun je hem de vlagen al hier weer inhellen, want dan kunnen ze wel weer omkomen. Dan waren de vlagen al hier weer inhellen. Nou, zei je dat trom, maar het is gelukkig net zo betekend. Ze zijn wel handig in vertel, maar de vlagen die komen doen later wel weer uit. Goed, nou, dan moet ik jou nou onderbreken. Helaas, pindakaas is een uitdrukking 1993, want we gaan nooit het gedicht van Lokke Boomsma. Deze maaitijd gaat het dags weer oer 10 maaien, 15 april, 4 maaien, 5 maaien. Al binnen we er wurg van. Wurg van dag beste Bob, Karel, Krijn en de hele derde Rotterplan. Ik wil helpen neemt, onder tinkstjen van Safir mogelijk. Wurg van nooit eerlijk vergeten en nog altijd de pest aan Duitsk en P van de NSB. En hield dit ouders zeer als hege woorden omgriemen met deftige woorden. Alleen doet we meeger en skurf als gek en doensnoppenbril. Don't fans me in, raasde de vrijheid, halleluja. Eén keer jeden we wat ze dan nemen, de stem van de vrijheid. Daarna wordt alles weer gewoon. Kom, we zullen verder. Deze maaitijd is echt weer net de goeie. Let's say goodbye with a smile, dear, just for a while, dear, we must part. Don't
let the parting upset you. I'll not forget you, sweetheart. We'll meet again, don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know, tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you say me go, I was singing this song. We'll meet again, don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Voordat wij verder praten over het fascisme maar we even zien naar een aantal publicaties die het uitbracht binnen, net dat wij daar iets van op is geweten hebben, maar ze binnen wel verschijnt. Een van de boeken die in deze tijd nu komen binnen is Het Pak van Uw Huid van Sus Wassenaar. Had voor hen wennen in mijn naam, werd het nou in Terwispel. Het boek dat gaat over het band, dat is er zelfs in oorlogstijd in Den Haag. Dus wie een band, maar een NSB-huid. Het boek is uit, is de I Know Light. Wat zei je? Is het I Know Line, bist het kwijt? Ik ben het kwijt, ja. Het boek is Joert presenteerd op een MAVO in Wommels. En waarom daar trouwens? Ja, de A-voek is dus de Utjouwer. En die wil graag dat er wat rugberhiet toen jong was. Nou, als je dat boek leest, dan kan je zien dat ik een hekel aan squaalmeesters heb. Wat? Dat kan je en ik hier het leest, hier ik het in mijn rugzak die en ik mooi graag fietsen. Ik fiets een halve sterrentocht altijd mooi. En hier ik het achterop die en hier ik het naar Tini Mulder bracht. Want daar heb ik een griezelig groot respect voor. Wie is Tini Mulder? Tini Mulder die wie koerierster in de oorlog. En die wie naar manierszandje. En die fiets die durft maar levensgevaar op een oude fiets. Waarschijnlijk met kussiebanden. Maar die had er mooi verzwargen dat wij dus nou weer in alle vrijheden die halve sterren tot fietsen kunnen. En dan wil ik haar zeggen, in die tijd skarreleer ik een famke van 8 jaar om. En dat ben ik dan toevallig. En die hier toevallig een NSB huid. En een mem die het even poer op het zien weer. Dus dat wie eigenlijk een rot hiet. En daarna ik, want je waren pesten en plegen. Dat kunnen mensen in het boek lezen. Ik bedoel ook bij het I is Line, dan is het schreeuwen dien. Ken je zeggen dat je het echt heel van je afschreeuwen had? Nou, zei het is begonnen maar dat ik verskoorde lelijk was. Maar dat heb ik in de uitsturing ik had zijn. En toen kreeg ik een soort van associatie dat ik mijn eigen, de dag dat u zo het oppakt waren, dat ik die dag zuiver opnieuw beleven. En dat heb ik toen eens opgeschreven en dat is het middelste stuk van het boek worden. Maar schreeuwen is ik zweten en zijn alleen maar zitten en weer opnieuw en weer verskoren en trokkrassen. En had ik net zo'n stiepenhand hier van wat ze Hiddema, uit Fransie, de psychiater, dat is toevallig wat familie, en Bouke Aldenhof, die een soort recensie schreeuwt van de Oude Krant en die toevallig vlak bij mij wonen, dan hier het misschien nooit klaar kan. Goed, het boek is er. Nou maar het eens verkocht worden, want het moet lezen worden, want dat had ik iets in hem voor de jongeren, hè? Ja, dat wil elke schreeuw misschien wel, dat het goed verkocht werd. Ja. Ik moest dus een keer, ik mag graag rijden en dan ging ik naar de Wijzenzijde en dan staan de alternatieve halve sterren. Dan wie kreeg een man lid worden van de club, de Iesleeuwen, weet ik al op 30 hier lid ben. Zowat, en hij en ik bedaren te jaar in een auto. Ik denk in de goedigheid, we maken zo lang met die man hoe praten. En we hebben het heel lang praten, we winnen op leeftijd in Italië. De Wijzenzee haast voorbij, zeg maar. We willen een hand uitpraten. Maar dat blikte dus, die man die hier vroeger een huid, die
in de gevangenis zitten hier. En die hier dus diezelfde soorten gevoelens. Van er nooit, altijd het idee, ik jij je net bij, of ik jij daar net bij, of altijd opletten van die man die houdt mij aan een opdonder, of die vrouw. Dat soort gevoelens. En het mooie is, de leescommissie van de AFOEK, die dus het manuscript goed kan om uitjoen te worden, die vonden namen net mooi, die ik betacht hier. Ik hier een pikkenvel betacht. Een beetje nooit in Mulder, die haar boek hier tennis. En die bewonder ik nog een keer. En die heeft altijd het gevoel dat het gevaarlijk wordt. Ik ren op iets dat net vertrouwd is. Als ik denk, je bent net weenske of zo, dan krijg ik stekken in de nek en zo. En dan is het krijg ik een pikkenvel op recht. Maar dat vonden ze wat een te bennige titel. En ik zag je in die man, je moet even een hoge titel betekenen eigenlijk. En maar om kwartierzoon op die alle op iets van het hij een oren namen betracht. En het heet nou het pak van uw huid. Dat is tweeledig bedoeld, dus figuurlijk en letterlijk. Ja. Letterlijk is dan dat zwarte pak wat hij als NRB droeg. Het pak van uw huid, het ligt in een boekwinkel, hè? Mensen kennen Kepi. Wacht eens even. Ik krijg hier een. Nou, dat vind ik hartstikke mooi. Maar ik wil wel een gesigneerd exemplaar. Ik kom zo bij die vanaf. Daar doe ik het net voor. Heel leuk trouwens, dankjewel. Er is nog een man die een boek uitgebracht heeft. Dat is Rijn Papagaai. Had ik alles bij ze in de uitsturing geweest. Mijn onderduiktijd in Menaldum. Nou, hier had ik bij het boek van mevrouw Wassenaar niet het idee dat onze serie daar iets aan had toe bijgedragen. Bij uw boek heb ik dat vreemd genoeg wel. Klopt dat? Ja, dat kan wel kloppen, ja. Ik heb dus al een hele poos ben ik ermee bezig geweest om dat boekje klaar te maken. Ik denk, nou ja, omstreeks de meidagen moet ik toch proberen om het uit te geven. En dat is me dus gelukt. Daar staat dus het hele verhaal in van dat ik hier in mijn naam gekomen ben op 26 juni geloof ik, kan ik me goed herinneren. 43. En ik ben hier dus gebleven tot, nou ja, eind 45. Met zelfs nog een Friese Struise dame aan de zijde, dacht ik, hè? Precies, daar ben ik dus op laatst geweest. Dat was mijn laatste onderduikadres, want toen werd het dus zo link. Daarvoor was ik dus bij Sies Terpstra op het Kerkhof. Maar toen is de politie die daar was, die is ondergedoken. En toen kwam er een NSB-politie. En toen dorsten ze niet meer mij daarbij te houden. Dus toen ben ik daar naartoe verhuisd. Waarom een boek trouwens? Nou, het is een boekje. Ik zal het een beetje het boekje, hè? Ja, het is niet... Maar waarom? Nou, omdat ik vind dat vooral de jeugd toch wil, en vooral hier in mijn naam, de mensen moeten weten wat onderduiken eigenlijk geweest is. En wat je dan meemaakt en beleefd hebt in die tijd. En daar gaat het boek over, hè? Kunnen mensen het kopen? Ja, ze kunnen het kopen, het kost een tientje. Nou, ja, meer heb ik daar ook niet over te vragen. Het kost een tientje. Dit boek, voor de mensen die niet onder de radio zitten, een heel leuk, beknapt verslagje van de onderdoekerstijd van Rijn Papagaai in mijn naam. Goed. Dan is het, rint het al mooi op naar zon. En wat ik ook herinner, naar mijn tafeltafel, want er zitten al die gasten even weer de klasken. En dan pak ik de orenmicrofoon weer. Goed, want wij praten over het hedendaags fascisme. Dat doen we naar de verhalen die we niet krijgen. Gewoon hebben we even het intermezzo over de boeken. Om de tafel zitten ondertussen 5 nieuwe gasten. Jan Kuitert, hij is coördinator van de werkgroepen van het FAFK. En het FAFK dat staat voor Fries Antifascisme Comité. Gusta Olivier, zij is lid van de landelijke vereniging Verenigd Verzet. Ater de Jong, hij is een van de oprichters van het vak en is op dit stuit weer een van de organisatoren van het bevrijdingsfestival, wat juist er in het Ljouwt weer Gruts Festival, Gruts Succes West. En ik aan de tafel heb ik twee burgemeesters, Jaap Goman-Borgesius van mijn Amerdeel en Klaas Dankert van het Beeld. Met deze mensen praten we maar nog niet een onderbreking van uw eigen veer al in over het fascisme hier te draaien. Maar we moeten eerst even wat verklarende teksten hebben, want Jan Kuitert, waarom moest er eigenlijk een FAFK komen, een Fries Antifascistisch Fascisme Comité? Draadloze microfoon zullen we even openstellen voor je. We zullen ook even aanzetten. 15 jaar geleden is het FAFK opgericht vanwege het opkomende fascisme in Latijns-Amerika. Dat was de werkelijke reden op dat moment. Maar dat was een eind buiten de deur. Ja, en ik was er toen nog niet bij natuurlijk. Ik ben pas een tijdje terug hier gekomen. Maar natuurlijk waren er toen ook al wel groepen als het NVU bijvoorbeeld. Wat wil het FAFK? Het FAFK wil het fascisme en alle fascistoïde tendensen signaleren, bestrijden en elimineren met de daartoe geëigende middelen, wettige middelen.
Ja, dat lijkt wel ambtenarentaal. Dat moet je even uitleggen. Nou ja, zo staat het. Ja, oké. Goed. Ik kan me iets, bij het signaleren kan ik me iets voorstellen. Trouwens, dan kun je de vraag stellen, wanneer is iets wat binnen jullie doelgroep valt? Wanneer is iets fascisme? Een jodenmoord maken, is dat fascisme? Dat kan fascisme zijn, ja, zeer zeker. Ja. Dat signaleren jullie? Hoe elimineer je het? Wij doen dan via de publiciteit, proberen we dan daar aandacht aan te besteden en dan dat aan te vallen. Ja. Ja. Publiciteit is belangrijk voor jullie? Dat is ook belangrijk. Ja. Wij hebben ook nog een parlementair juridische werkgroep. Die is dan meer bezig met bijvoorbeeld, je hebt nu die pamfletten die in Drachten verspreid zijn. Er is nu een hoger beroep geweest, of dat hoger beroep, de uitspraak daarvan is 13 mei. Blijkt dan dat daar geen veroordeling uit volgt, dan zal die parlementair juridische werkgroep proberen via Tweede Kamerleden daar vragen over te laten stellen in de Tweede Kamer. Dus jullie bemoeien je ook daadwerkelijk met de rechterlijke macht? Ja. Ja. Moet het zo ver gaan? Want daarvoor hebben we toch een rechterlijke macht in Nederland? Ik denk het wel, ja. Hetzelfde met, het gaat dus om het artikel 137 CMD. Hè, maar dus dat zegt mij niks. Maar... Daar staat dus in het doen van racistische uitingen en het verspreiden van racistische pamfletten. Ja. Dat niet mag. Alleen tegenwoordig heb je dan die slimme gasten die dan in plaats van specifiek op één ras te duiden, dan zeggen alle buitenlanders eruit en dan is het juridisch weer heel moeilijk aanwijsbaar. Ja. Goed, ik ga even naar Gusta Olivier. Ik zit te wapperen naar iemand om de microfoon wat goed neer te zetten. Die zit voor mij op de linksbuitenplaats. Het Verenigd Verzet. Ja, moeten we eerst ook maar even weten wat dat is, hè? Nou, al kort na de oorlog, kort na de bevrijding waar we het net over gehad hebben, bleek dat het fascisme nog niet dood was. Dat de buitengewone rechtspleging in Nederland voor een groot deel een farce was. En dat in West-Duitsland nazi-rechters bleven zitten. Oude nazi's op hoge posten kwamen. En toen vonden een aantal mensen die ook al voor de oorlog in de Spaanse burgeroorlog tegen het fascisme hadden gevochten vooral. En met andere oud-verzetsmensen. Dat het nodig was om daar tegen te blijven vechten. En in 1948, dus nu dit jaar 45 jaar geleden, we vieren nu ons 45 jaar bestaan, is de vereniging opgericht met het doel het hooghouden van de idealen van de strijd tegen de Duitse bezetter in 1940-45 en het passief en actief verzet in woord, daad en geschrift tegen alle uitingen van neofascisme, racisme en antisemitisme. En dat was dus toen al. Ja. En daar zijn we tot op de dag van vandaag mee bezig. Maar dat is toch bijna hetzelfde wat het FAFK wil? Jazeker, maar het FAF is ten eerste een Friese organisatie, bestaat 15 jaar zoals hij al gezegd heeft. En Verenigd Verzet bestaat dus al 45 jaar. En Verenigd Verzet is dus een vereniging, een Verenigd Verzet 40-45, dat moet er wel even bij. Was dus een vereniging van oud-verzetsmensen en mensen die ook in de concentratiekampen hadden gezeten en vervolgden konden er lid van worden. En, maar dat was meest in het westen van het land. In Friesland was een vereniging Friesland 40-45 en zoals u aan mijn stem wel hoort, kom ik uit het westen. En wij zijn daar dus vooral in het westen van het land heel erg mee bezig geweest. Ja, maar nou is er ook een stichting 40-45. Dat is toch een landelijke stichting? Ja, dat is heel iets anders. Dat ga ik straks even naar mevrouw Glachter-Vallon vragen dan precies wat die wil. Duidelijk is dat uw achtergrond ligt bij de oud-verzetstrijders dus. Ja. Daar komt het verhaal op neer. Zeker. En u hebt de vereniging al opgericht in 1948. Dat is heel snel na de oorlog. Nou, toen bleek dus al, dat zeg ik net, dat het fascisme in Duitsland nog lang niet dood was. Nee. En dat voor ons de oorlog nog niet afgelopen was. En die gaat tot op de dag van vandaag door. Vooral voor de laatste jaren, door het verheven, dat het meer naar buiten komt, dat fascisme. Maar het was al de eerste jaren, we mochten al in 1949 kwam West-Duitsland, moesten we weer goede vrienden worden en vergeven en vergeten.
En in 1951 bijvoorbeeld mochten we Hannie Schaft, die door koningin Wilhelmina als symbool van het verzet was uitgeroepen, mochten wij al niet eens meer herdenken. Toen we in Bloemendaal bij de erebegraafplaats kwamen, werden we met tanks opgewacht. En in 1961 bijvoorbeeld heeft Verenigd Verzet een hele grote actie gevoerd tegen het feit dat Globke, de uitvinder van de Jodenster, die heeft in 1935 heeft hij dat al voorgesteld. Die werd toen de naaste medewerker van Adenauer. En daar heeft Verenigd Verzet toen een grote kaartenactie tegen georganiseerd. Er zijn tienduizenden kaarten verkocht. En de Nederlandse PTT weigerde om die naar Duitsland te versturen. Ja. Duidelijke voorbeelden, dank u wel. Ate de Jong, een van de oprichters van het FAFKE dus, nou een van de organisatoren van het Bevrijdingsfestival. Ja, dat het Bevrijdingsfestival de West had, dat hebben we heel vaak herkend bij u op de radio. Mooi. Nou wil ik weten, waarom een festival? Waarom een bevrijdingsfestival? Een festival is een feest. En de bevrijding wie een feest. En keer hebben ze mij nooit beter vieren dan maar een feest. Ja, maar met alle respect, je hing er al een, laten we zeggen, een idealistisch sauskoer in. Kiezen doe je elke dag. Daar had ook geen mens erg in dat je ze even lekker naar Genesee en of Claw Boys Claw zitten zien. Nou, ik wil toch nog even zeggen, gewoon een feest. Want in vaste plek, je direct op die vraag in. Ik vind het hartstikke belangrijk dat ik jonge mensen joertedij feest vieren, omdat zij net, maar hun hart en mem ooit bevrijd binnen van het nazisysteem. En wat er een wolf net in saus komt zitten, kom ik direct op. Maar dat bloot gewoon verschrikkelijk belangrijk in mijn eigen. Want het is natuurlijk nou daar hij hem dan heel wijdwijdig over praat, maar zo'n onmeestelijk systeem best. Het zou verschrikkelijk wezen als jonge mensen er helemaal niks van leren zoen. Dus vind ik het belangrijk, gewoon een feest. En als hoor ik verder niks geen idealistisch sauskoer hinnen zitten, dan zou ik tevreden wezen. Maar dat sauske zit er wel om hinnen. En bijvoorbeeld alleen nogal in de programmering. Wij hebben net al in het Genesis programmeerd, maar ik bands uit alle parten van de vrouwambitie. Dus het feest is je kunt daar in de kunde komen met allerhande oren culturen. Nou, als het nou heeft over de strijd tegen racisme, heel peken te sprake west, denk ik dat het heel belangrijk is dat mensen in de kunde komen met oren culturen, oren muziek jaren. En ik denk dat dat een manier is om racisme tegen te gaan. Het feest als bindmiddel. Ja, en muziek als bindmiddel. Ik zeg ze altijd van, je moet wel een hele goede spreker wezen, joertedij, worst om mensen nog in beweging brengen. Nou, muziek brengt mensen sowieso in beweging. En ik denk vaak letterlijk en figuurlijk. Het is 3 minuten nog zo'n krap aan. Tijd voor het tweede gedicht van Lokke Boomsma. Als vrijheid is een kaardbaan tussen goed en kwee, als er van steen en er van vallen, vaak zei ja, die wij bedenken, vrijer west als wij, die alle dagen wifkje en kaartendwaan, nood het in vrijheid ken. Old snow brown
Andries Bosma en Boukje Tilma, mijn nummer van Vera Lin. We praten over het Joodse fascisme. We weten wat de vereniging Verenigd Verzet is. We weten wat het FAFC, het Fries Antifascisme Comité, wil. Ja, dan kennen verenigingen als de Stichting 4044 net achterwege, mevrouw Glastra Verloon. Je had het al verteld. Je had weer daar voorzitter van. Je had dat van hem oornomen, begreep ik, hè? Ja, ik heb dat oornomen. Ik ben dus het tweede geslacht, zei ze dan. En de jongeren moeten het dan weer oornemen. Dat is zo gegaan na de oorlog, toen ze weer omkwamen. Toen zeiden ze, ja, nou ben er een heel soort mensen die geen man meer hebben, die het voor de huishouding zwaar kennen. En die nou, dat weer een heel soort verdriet en een heel soort moeite. En toen is dan dus de stichting oprichten, 4044. En dat wie de geloften getrouw, die zo'n verder hun hele leven voor deze mensen zwaar. En daar ben we tot Jood nog mee bezig. En over welke mensen praten we dan precies? Daar praten we de mensen die het verzorgd worden, dus die het van de stichting geld ontvangen om te leven. Die hebben vroeger de baan studeren laten, dat op kosten van de stichting. En die er nou net komen kan, die krijgt steun erbij. En ja, zo ben wij dan daarmee bezig. Dwangarbeiders, vallen die onderin? Nou, het is altijd zo, we krijgen altijd hele rapporten, want er zijn nou nog wel eens mensen die het pas aanvregen. Die het toen voor redden komen, die het soms nou nog eens in benering komen, dat ze zeggen, het wordt steeds moeilijker om uit te zieken, want we krijgen heel soort rapporten binnen en die maakt dan door de dokters en door het verzet, als het wel echt verzet was, deze Sabatene. Ja, dan praat je net over verzet, dat is duidelijk. Ik vreeg het ook hierom. Ja. Er is een vereniging voor dwangarbeiders. Wij hebben in deze riek ook een peteer met de heer Van den Berg Udron Riep, die inmiddels ook alweer voorzitter is van het gewest Friesland. En die vallen daar net onder. Nee. En dat vond ik raar. Waarom net? Omdat ze, ja, ik hoef ik net jouw antwoord, Jan, maar vul het maar aan. Ja, nou, daar weet ik zo gauw ik net een antwoord op. Mevrouw Gusta Olivier, mijn linksbuiten, de microfoon. Zullen we hem even aanzetten? Mag u het even zeggen? Die vallen waarschijnlijk onder de wet vervolgden, onder de WUBO. Die kunnen daar waarschijnlijk een beroep op doen. Zoals mensen die dus zonder dat ze in het verzet hebben gezeten in kampen terecht zijn gekomen, bijvoorbeeld zoals Joodse mensen, die kunnen ook een beroep doen op de WUF en de WUBO. Goed, dat is een uitkeringskwestie. Maar dus, dat is dus niet de Stichting 4045, die is uitsluitend voor oud-verzetsdeelnemers en nabestaanden. Oké, nee, ik dacht dat ook die mensen slachtoffer van oorlog werden en daar dus misschien ook onder zouden kunnen vallen. Nou, de zwarte regering ik weer voor. Hè? Ja. De subsidies en dat is nou heel oors regelen in het begin natuurlijk. Ik weet net of de heer Van den Berg reageren wil, want hij zit in een cel. Dus wij rennen even mijn microfoon naar jou, want ik kan wel genoeg nemen met het antwoord, maar het gaat erom of jou daar misschien nog iets voor de zeggen hebben. Nou, de dwangarbeiders ben ik oorlogsslachtoffers, maar het verschil is, wij vallen onder de WUBO, en de WUBO krijgen iemand die 84 opluchten. Dat is te laat, 40 jaar te laat. Al die mannen die uit Duitsland wij komen binnen en slachtoffers worden binnen, met TBC en pleuris enzovoort, die al die jaren hadden van een bijstand leven moeten. Terwijl het toch slachtoffers zijn van de oorlog. En wij vinden het onterecht dat wij net onder die groep vallen. Wij willen ook erkend worden als oorlogsslachtoffers. Erkenning, daar gaat het om Van den Berg. Hè? Ja, erkenning. Ja. Goed, dat is mijn... Ja, ik wil er hier op dit stuiten. Ik geen discussie hoor. Ik wil alleen nog van je beide jaren hoe het zit. De tegentank. Ik ga naar meneer Jochter Buurman, Klaas Dankert, burgemeester van Beeld. Ik heb even de verkiezingsuitslagen opzocht van de vorige Tweede Kamerverkiezings. En dan zie ik dat op de lijst Janmaat in het Beeld uitbracht binnen 20 stemmen. Dan kun je zeggen, dat is niks. Zei je dat ook? Nee, want kennelijk zijn er 20 mensen in de gemeente die het niet begrijpen. Die het ideeën hebben, ja, die dan weer veromgriepen op de zaken waar we hier over praten. En dus moet je dat, denk ik, heel serieus nemen. Ja, en hoe neem je het serieus? Want zie je krijg je die uitslagen van die verkiezings en nou goed, er staan 20 op. En ik zie dat al voor me in het gemeentehuis wordt er al eens even bekeken. Er staan de zittende partijen, die staan om zo'n scorebord heen en die zeggen, we doen het goed of we doen het net goed. Het valt niet op, hè? Ja, uit later eens naleden. Ik ben al 20 geweest. Hoe doe je er dus wat aan? Ja, dat vind ik heel moeilijk. Ik denk dat het beste antwoord erop is vanuit een gemeente van zorgen dat je het goed doet en zorgen dat er zo min mogelijk aanleiding is. Dat is, want als je er rechtstreeks
proberen het aan te pakken, dat helpt denk ik niet. Van je best doen, dat is naar mijn idee het beste antwoord. Goed, dan ga ik even naar de jochterbuurman, burgemeester Goeman Borgesius van Menaldemedeel. Ja, je mag iets dichter bij de microfoon. In Menaldemedeel valt het nog meer mee, vorige verkiezingen. 6 personen die hebben gestemd op de partij van Janmaat. U maakt zich dus helemaal geen zorgen, begrijp ik. Nou, ik maak me ook wel weer zorgen, want er zijn 6 mensen die daar dus op deze manier hun stem willen uitbrengen. Ik denk dat dat natuurlijk toch wel in de gaten gehouden moet worden. Als u u de laatste tijd hebt gedaan met deze uitzendingen, ik denk dat het heel belangrijk is om duidelijk te maken dat de mensen die nu dan of de laatste keer gestemd hebben op Janmaat, dat het op een gegeven moment zo zal zijn dat mensen zijn die ontevreden zijn. We hebben het voor de oorlog gezien bij de NSB. Daar was dus ook op een gegeven moment een trend te zien dat er een toename zal bij de verkiezingen op de NSB. En dat je dus op een gegeven moment dat de ontevredenen noemen. De ontevredenen zowel voor eigen positie, maar ik denk ook ontevreden over de politiek in zijn algemeenheid. En ik denk dat je daar wat zeker aan moet doen. En Dankert zegt dat ook. Dat je dus zeker je best moet doen en duidelijk moet maken de democratie die je ook in de lokale politiek hebt. En dat is juist het aantrekkelijke. En proberen die mensen, en dat zijn er gelukkig dan voor onze gemeente dan al 6, maar volgende keer kunnen het er veel meer zijn, wie zal het zeggen? Dat is toch wel een teken waarvan je dus in de gaten moet houden wat de bedoeling is van degene die daar op zo'n partij gaat stemmen. En op een gegeven moment denk ik nogmaals die ontevredenheid, dat je dat op een of andere manier moet oplossen. En ik denk dat daar zeker een taak ligt van de plaatselijke politieke partijen. Ja. Jacques Kooistra had in Peerweken Vliensheid in de uitzending als Janmaat min of meer aannemelijk maatje kent dat alle bijstandsontvangers in uw land er zeg maar 100 goenen op vooruit gaan. Als hij maar de macht krijgt, dan gaan ze achter hem om. Denk je dat het echt doen? Ja, dat is in het takomsjen. Dat weet ik niet. Ik denk dat mensen wel wat leerd hebben van de Tweede Wereldoorlog. Bijbelgelijks wat? Het feit alleen nogal, de mensen die zeggen de geschiedenis die herhelpt hem. He, dat is een spreekwoord. Maar volgens mij herhelpt de geschiedenis hem nooit. De mensen van Joortedij die weten wat fascisme is. Die weten wat er in de Tweede Wereldoorlog gebeurd is. Dat is een verschil met mensen 50 jaar lang. Dat is gewoon feitelijk een verschil. Dus de toekomst zal nooit precies hetzelfde wezen als het verliezen. Dan kan er ook wel gelijke dingen gebeuren, maar de geschiedenis die helpt hem nooit. Dat lukt niet. Toch kun je constateren een opkomend stukje fascisme in Duitsland. Duidelijk toch. Vaker gestructureerder dan men vermoed had. Ja, nou ik vind het heel goed om daarbij stil te staan, maar ik constateren dat er honderdduizenden mensen de straat opgaan in Duitsland. In Friesland krijg ik vorige week tongens die paraderen hier voor de eerste in Ljouwert werd zien neonazies. Ik vond het verschrikkelijk om te zien. Maar takkelijk komen daar uit alle hoeken en stritten komen daar 3, 4, 5, 600 squalberen. Even een actie van scholieren tegen racisme, wat stickertjes, even hutter aan werken. De squalen die rennen gewoon leeg. En er staan 500, 600 squalberen. Dat krijgt applaus. Ja. Jan Kuiter, we zullen even de draadloze microfoon bij hem zetten. Plus dat er op dat moment aan de andere kant van het centrum nog een demonstratie bezig was, waar ook nog 600 mensen rondliepen. En die konden dus op dat moment niet reageren op die ANS'ers die daar stonden. Goed, conclusie van dit verhaal. We maken ons druk om? Nee. We moeten er bovenop blijven zitten. En ik denk inderdaad dat de jeugd voorgelicht moet worden, ja, zoveel mogelijk. Mevrouw Olivier, u hebt zelf het nodige meegemaakt in de oorlog. Maakt je dat toch net aardig, hè? Dat is vanuit de oorlog, hè? Denk ik. Of schat ik die nou te jong? Nee, ik ben vanuit die oorlog. Ja, precies. Denkt u dat er nou wezenlijk verschil is tussen uw opvatting over fascisme, racisme, dan zijn opvattingen? Nee, dat geloof ik niet. Maar u spreekt uit. Ja, het is inderdaad in een andere verschijningsvorm als toen. Want ik wil even herinneren aan de woorden van dominee Buskus. Vlak na de oorlog, dat was de eerste bijeenkomst in de Nieuwe Kerk in Amsterdam. En daar zei hij al, als we de jeugd niet vertellen hoe het geweest is, dan zal er een jeugd opgroeien die het weer moet meemaken. En dat is ook een van
onze ideeën geweest van wij moeten zoveel mogelijk de jeugd vertellen hoe het geweest is, dat het niet weer zal gebeuren. En we hebben nou al sinds 1962, toen speelden studenten daghoutje. Ik weet niet of de ouderen zullen het zich misschien nog wel herinneren. De studenten speelden een daghoutje? Ja, de Amsterdamse studenten die bij de ontgroening deden ze roetkappen om hun hoofd en lieten ze met een heleboel opgehurkt in een kleine ruimte zitten. En toen speelden ze daghoutje. Maar toen heeft Vereniging Vanzelf gezegd, Chris Smit, dat was toen de voorzitter, die zegt nou, die heeft zelf daar gezeten en die zei, hoe is het mogelijk dat er nu al een jeugd opgegroeid is die niet meer weet hoe erg het was, wat Dachau geweest is. En toen zijn we dus eigenlijk begonnen met de voorlichting aan jongeren. En gelukkig is dat vooral de laatste, nou zeker ruim 10 jaar, door de commissie jeugdvoorlichting van het Samenwerkend Verzet. Dat is dus de landelijke overkoepelende organisatie waarbij alle oud-verzetsorganisaties zijn aangesloten. Heeft een commissie jeugdvoorlichting die vooral in Friesland heel veel jongeren op de scholen bereikt. Misschien dat het mede daaraan te danken is dat het percentage CD-stemmers in Friesland lager is dan in andere delen van het land. Dus dat is de conclusie van het hele verhaal? Voorlichten aan de jeugd? Dat een zeer belangrijke zaak is, de voorlichting aan de jeugd van laat het niet weer gebeuren. Want ik heb ook wel op scholen gesproken en dat de jongens hakenkruisen op een boek hadden geschreven. Zei, waarom doe je dat? Ze wisten niet eens wat het betekende. En om ze die betekenis duidelijk te maken en waar ze mee bezig zijn, waar dat racisme toe leiden kan tot een Auschwitz. Om ze daarvoor vooral te waarschuwen. En ik geloof dat daar vooral de nieuwere generatie die in het Fries Antifascisme-comité zitten, dat die daar een heel belangrijke rol in spelen. Jan Kuitert, ja, en ik denk op het Raadloze. Dat het heel belangrijk is dat een ieder ook die vooroordelen bij zichzelf die men heeft, hè, die ook ik af en toe heb en die iedereen wel heeft, dat je die herkent en dat je die iedere keer dat weer opkomt probeert te onderdrukken. Ja, want die grenzen die liggen natuurlijk niet zo haarscherp, hè? Meermalen betrap ik mij er zelf op dat ik zeg, je bent zo smerig als een Turk. Maar dat is eigenlijk ook als Nee, ik denk niet dat je dat meer moet zeggen dan. Maar ik denk dat, nee. Kijk, ik heb mezelf maar even genomen om aan. Ja, maar inderdaad, als je die gedachte alleen al krijgt. Het uitspreken, ik denk dat het in deze tijd absoluut niet meer mag. Nee, precies. En ik denk dat als je die gedachte bij je voelt opkomen, dat je dan zoiets moet hebben van onderdrukken en proberen te... Daar begint het dus al. Ik mag dat zelf niet eens meer denken. Laat staan dat ik het uitspreek. Ik bedoel, er is vrijheid van mening. Ja, okay. Nee, maar goed. Het gaat mij om... Je kan niet in je hoofd kijken, maar... Ik bedoel, in principe moet je dat onderdrukken, ja. De best scorende grappen gaan over negers, Turken, noem maar nog eens wat. Joden nog steeds, ja? Moffen. Ja, de discussie gaat zelfs zover... In België, maar mogen wij een Belgium opmaken dan nog of niet? Ja, voor mij wel. Hoor. Oh. Eigenlijk, als je het zuiver wil houden, dan mag het dus niet. Maar ik bedoel, je moet ook wel een beetje lol natuurlijk. Ja. Maar je moet het aan kunnen voelen waar die grenzen liggen, denk ik. Ja. Ik was bij Cambuur op tribune. En Skoflien doe wie Den Haag die weer daar ook leeuwen. En die stier vervolgens... Oh, dat ligt het niet van hem, van die spieren die weet je alleen maar hindert niks. Nee, dat wie Utrecht dat wie een vorig seizoen. Ja. Dus toen kwamen die boys die kwamen daar en die gingen alle eerst in te razen. Het zijn de Cambuur supporters aan de andere kant van boeren, boeren, boeren. En dat is ik zo'n vooroordeel of zo'n mooi scheldwoord. Een paar weken later, Beker of zo weet ik wat, dus die in de Heerenveen supporters, die stien daar. En toen wie de Cambuur boys die in Heerenveen omgong van boeren, boeren. Ik denk, ja, zo werkt het daar. Dat is leuk zeker om naar beneden te trapen of zo. Ja, nou, spreken voor. Dat mag je dus ook net begrepen. Mag ik met boeren roppen in deze context? Nou, dat weet ik al in net wat net mooi. Maar, nee, maar ik probeer maar even aan te gaan dat die grenzen zo frekte moeilijk lezen. Ja, maar die lezen even mij ook moeilijk. Toch dat ze straks zijn waarvan het gaat om nadenken. Net naar volgen en mooi razen van boeren, maar geen even naar wat is ik nou? En de stap van boeren naar joden is misschien net zo heel grut in dat verband. Mag ik nog één ding zeggen? Eén ding.
de Vreese post en de burgemeesters van wat zou je nooit in het maken? En dat is natuurlijk moeilijk om daar vlot antwoord op te gaan. Ik wil even nadenken. Ik zeg ze van dit soort programma's maakt zien. Zien wat is er in de skiernis gebeurd, zodat we daarvan leren kunnen. Ik meestal ontword leren zoals zus die zien leren kind van wat betekent het verbeen voor foute ouders. Dat ben ik dingen die het waan kennen. En ik wil hem daar een compliment van Jan dat hij hem daar zo'n verschrikkelijk soort energie in stelt. Dank u wel, Aten. Dan ging ik nog één keer waarom in de skiernis. Na 24 september 1943 doen we er een verzetsgroep van de huid van mevrouw Glastra van Loon, Riens Bruinsma, die het mij een aantal mensen uit uw gemeente, onder andere een Lalle rondaan, kraak zetten hebben op het gemeentehuis in het beeld. Het volslaande bevolkingsregister in de wij hellen binnen wat persoonsbewijs mij om en ik meen ik zelf nog aan radio. Toch voor Rie is Lalle rondaan hebben we dat bij Jerken uiteindelijk aan het eind van zijn leven komen. We hebben daar wijdwaardig op praten in de Zuidstuurings. En toen zei een broer van Lalle Rondaan, Jan Rondaan, die zei ja, ik vind het eigenlijk wel heel erg jammer dat er in de gemeente het beeld neert, maar dan ook heel dan neert herinnert aan deze verzetsdier. Zou ik het goed zijn, Rondaan? Hè? Dus is het logisch, burgemeester Klaas Dankert, dat ik jou nou vraag van waarom hij hem daar nooit wat aan gedaan? Maar die mij van mij ook overslaan als je nou zei van nou, we zullen er wat aan doen. Ja, dat lijkt een beetje anders. Andries Bosma had ook in het verlengde van die uitzending had hij een brief in de Beeldse Post geschreven. Dat is ook in de raadscommissie aan de orde geweest. Wie had er als burgemeester en wethouders hebben we erover praten. Even tussen haakjes naar Nieboer, de man die vanuit het gemeentehuis de informatie verschaft had om het mogelijk te maken, is krijg verleden week overleden. Klopt. Wij hebben er in het college over praten en wij hebben besloten om aankomende 25 september, dan is het precies 50 jaar geleden dat deze verzetsdaad, die moedige daad, gebeurd is. Als na-oorlogse generatie, dan kan je dat bij jezelf na en dan denk je, hoe is het mogelijk dat mensen met wegcijferen van elk eigen belang eigenlijk hun leven in de waagschaal stellen. 25 september, als het 50 jaar geleden is, dan zullen wij als gemeentebestuur wat doen. En dat houden we voorlopig nog even een verrassing. Maar in ieder geval om de herinnering aan dat gebeuren, aan die daad, om dat levend te houden. Blijft een blijvende herinnering dus? Dat zal een blijvende herinnering wezen. En ook dat kan misschien een heel klein steentje wezen om dat bewustwezen in stand te houden. Ik vraag hier op een reactie, ik vind het verheugend nice, maar ik vraag een reactie van Jan Rondaan, broer van Lalle Rondaan. Op een draadloze microfoon. Bleef maar onder de heren en het heeft mij altijd geweldig zinsprutsen. Het ging mij altijd, als ik tussen tanden reed, precies wat ik is, zo was dat vooral had huid. En men uit de tussen tanden reden, dan zijn die, als je dachten altijd, hier is het gebeurd. Hier hebben ze hun leven van jong. En dan beleven je alles weer op een nee. En als je dan na 50 jaar dan dat ontdekken moet, dan zeg ik ja, heb je dan nog nooit de sleep uitgekregen in het beeld. En dat kreeg je dan wel zo. Net meer verder, dat kun je altijd hebben, maar ik dacht, je ziet dat overal in alle plekken. Nou, mevrouw Olivier die zei die neemt de Bloemendaal. En dat is echt dat je in de jeugd beleven had toen alle niet daar begroeven binnen. En toen weer Hannie Schafter, het symbool, het bood je altijd bij tot aan je laatste snik. En daar zul je echt bij de Hannie Schafter zitten. En zij was vlak bij Johannespost en bij Hannie Schaft. En daar bood je altijd bij. En zo is dat direct in de provincie en in je eigen huidtelaan. En ik vind het is zeer op zijn plek. En ik ben er tiegerkantelijk mee. Prima. Dank u wel. Tiegerkantelijk. En heel aardig, ja. Dat applaus is voor jou, burgemeester, en voor je college. Nee, alsnog dat doen we. Ik ga iemand zeggen, we hebben 4 gedichten van hier. 3 ga je meer kennen van Lokke Boomsma. En een 4e gedicht, ja, de wonen wel wat speciaal. We zijn net vergeten. We hebben ons uiterste best erop dienen om het zo goed mogelijk te doen. De mat ik hier van deze uitsturing iets blijven zo blijven. IJzer de Boer had over uw programma een artikel geschreven in het weekblad, of het 2-wekelijks blad is de Friesk en Vrij. Maar hij is echt dichter. En wij hem vragen om een gedicht te maken. Net vergeten, IJzer de Boer. Net vergeten. Er is al haast een hele eeuw vervlaaien. De strijd van doe leidt in een 4 verliezen. Maar mij vergoed voorbij is nog net zijn dat alle dingen in het neert verdwijnen. De woenen binnen hielen, maar de pine waar door de jaren net ombannen lijn. De zinnen kan de groede nou beskinnen.
maar aan een naaiteens komt nooit weer een eind. Vrijheid en vrede waren wij gewoon. Het lot kwam us je gunstig in de mitte. Wij mij libje zonder machtsvertoon. Maar rondom, ek al is het in een vierte, dreigt het nog. Daarom, de mens van morgen, maar wat je juster wist had, net vierde.